DJ-duo Flowing Up. Dat binnen André Ophuis en Jan Wouda. Vlienier verschijnen ze al rust voor de camera van RTV NOF. En nu beginnen we weer bij de man Del om te zien hoe het er nou voor staat. Ja, een hier verder inderdaad, dat is het gewoon. Nou ja, we hebben een hele mooie editie deelzet van Flowing Up zelf. Ja, enorm stegen wel maar publiciteit. Zeker. Dus ja, het gaat wel goed. Het gaat goed, ja. Een van de hoogtepunten van 2024 is Neffers eigen seizoen haar een optreden in december tijdens de Snake Week. We hadden aansluiten in Snits en we hadden een hele tent op de kop zetten. Ja, die reactie net normaal. Hier kan je allemaal wat meer over vertellen, denk ik. Zes maar de fake eraf. Dus eigenlijk denkt iedereen dat het eraf komt. Maar ja, die kwam natuurlijk net, dus dan had het publiek aan mij. Nou, dan komt jij dat eraf en dan... Ja. Nou, dan eerst het lawaai, het publiek bij, die wow, ja, dat is... als het op het podium is en dan gaat zij iets maken, ja, dat jouwt wel een keer. Wat maakt dat zo mooi? Ja, het wie eigenlijk de hele jaar weer de raarstijl draait, dus dat is eigenlijk een beetje minder hut dan up-tempo. En ja, wie is de laatste act, dus de laatste uur wie echt up-tempo, dat wat wie draait. Dus ja, dat is natuurlijk de laatste energie wat in de meest naar boven komt. En het is iets compleet hoors, dus ja, ik kreeg een complete reactie. En ja, dat denk ik wel hele mooie momenten. Dus dat maakt het heel bijzonder. Ging je het verwachten? Ja, dat je op zo'n evenement staan. Nou, die kregen we een keer op een medium aan binnen. Klopt. Maar dat kon net helemaal niet over toen we die binnen kregen. Nee. Maar ja, het was echt weer. En ja, dat was een succes. Dus ja, dat is een mooi ding. Het binnen twee gewone Frieske jongens. André werkt als evenementencoördinator bij NHL Standenhegenskwallen en Jan werkt als teamleader in een supermerk. Doch dromen ze dat er in de toekomst verhoring in komt en dat ze haar een gewone werk inruilen kunnen voor de vrouw van de hardstyle. Het is altijd je doel, tenminste het is mijn doel, een beetje om eigen baas te wezen. Het zoom je het allermooiste liedje wat er is, maar... Ja, de combinatie zou natuurlijk mooi wezen. Dus Zeker. straks een duim minder kerstwerking in, omdat Ja. je met deze ding bezig is in het weekend. Dus, Klopt, ja. Het debuut op een groot podium wie in de kriestinten van de Vrije Piraten Vlienier. En ook nu staan ze weer op het programma. Ja, vanaf hier moesten wij hier natuurlijk beginnen. Die voor u is de grootste boeking op het moment wat we gingen. En ja, dat wie toen om Jochen Oeren. En nu sluiten we de tent, dus Mijn Dus live act. mijn Dus, live act. Ja, dat wordt bijzonder. dat wordt helemaal mooi, zeker weten. Dus je maakt je wel namen in de scene. Wij meidje hier in het noorden sowieso namen, denk ik, absoluut, ja. We zijn maar bezig.